Welkom bij Vasteloven in Piel en Maas. We hebben nog één optocht te gaan. De optocht van de Kemphase uit Echel. En de optocht begon met de fanfare. Familie Beurskes doet u al mee aan de participatiemaatschappij. En op nummer 3 Carnaval vliegt voorbij van CV op zijn huntjes. De groep komt uit de neerkant en duidt dit jaar ook op Vastelovens dinsdag mee aan de optocht van Echel. En met deze wagen hebben ze ook de afgelopen dagen al verschillende prijzen gewonnen. En voor deze mensen vlucht de carnaval letterlijk voorbij. Deze jongsters uit Echel, wij lachen ons eindelijk, want carnaval is leuk. En met de titel Frankrijk doen ze mij aan deze optocht. Kijk de ster. Ook een deelname uit Echel. Mooi in de carnavalskleuren. En de shitvanger en de shitproducer lopen ook mee in deze optocht. Helemaal vanuit Kesselijk. Ook in Kessel was deze groep te bewonderen. Met alle shit die ze hebben verzameld in deze kerk. Beringen dan met de kiet op een piel en de meetjes. Met de goed draaiende tent. Wij hebben een goed draaiende tent, zeggen ze. En die loopt wie in de trein. En in een treintje lopen ze achter de wagen aan. Marcel Daalmans dan. Helemaal uit Arnhem duidt mij. Geen gezeur, shawarma in de goede kleur. De prins van de Kemphase, prins Johan, de hult van shawarma. Zo erg zelfs dat hij dat in zijn spreuk noemt. En Marcel heet de 3 kleuren. Rood, geel en groen, de vastelovensche kleuren in de shawarma verwerkt. Dan de prinsenwagen, de jeugdprinsenwagen. Davy en Bonnie. Dan een aantal wagens op een rij te beginnen in Meijel, of deze wagen uit Meijel, Born to be Wild. Met een ode aan de Flower Power. Deze Balderse kerk met skimmen van de bank in de optochten van Balder te bewonderen. En op carnavalszonnig was ze ook al te zien in Piel en Maas. Zien ze niet aan het skimmen, rieën ze met een busje naar binnen. Dat slijt op de ramkraak in de bank van Balder vorig jaar. In deze wiever vangen wij veel wiever. Een bijdrage wederom uit Balder. En ze hebben door een jacuzzi nog gemaakt. Waarbij ze in het water zitten achter in de wagen.
een kweekviever. Met in deze optocht ook wat opblaaspoppen in de viever zo te zien. Het is gezellig toch. En daarachter wordt zelfs nog een vuurtje gemaakt. Waarschijnlijk denk ik het water mee te verwarmen. Een slimme vondst van deze jongens uit Baldag. Sinterklaas, zanger Pieten, is als een vrouw zanger, jawel. Kier dit Schurke is dat uit Kessel. Vallend is dat er veel hoerige wagens mee doen. Waar de jongeren op kunnen staan en een wiet uitzicht hebben. Dit gaat over de Zwarte Pieten discussie van het afgelopen jaar. En deze groep heeft er een duidelijke mening over. We gaan diep, dat zeggen deze jongens. En ze beelden de onderwaterwereld na. Een groep uit Koningslus, die je ook eerder door mee aan de optocht. En op Manjig in Kipel. Door in die optochten al wat prijzen gewonnen. En met deze creatie, deze mooie creatie, waar veel werk in is besteed, dat is te zien, trekken ze door Echel. Veel bewegende objecten, dat duidt het goed in Echel. De Huub, de buurtvereniging De Huub. Wij zien de klos. Verkleed als klosjescharen. Gonzen verkleed door deze optocht. Mooie woordspelingen op de klos. En deze jong gaat tegen de draad in. VC de Amateurs. Een groep uit Echel. En met deze wagen doen ze mee. Verkleed als discogangers maken ze een feestje in deze optocht. De volgende bijdrage gaat wederom over het shawarma-gebruik van de prins. Geen gezeur vastgelopen in shawarma gewoon vuur, dat is de spreuk van de prins. En hij zit de adjudant Deuner, prins shawarma en adjudant kebab op de wagen. Bijtjes. Bij dit volk ben ik nog de koningin. Niet te maken met het opstappen of het aftreden van de koningin het afgelopen jaar. En hij is er nog een koningin, maar ja, in het Koninkrijk der Nederlanden is koning Willem-Alexander aangetreden. Hij zit er nog wat bijtjes in de wagen. Limburg bijactief. Nemen ze zichzelf. Dit jaar zien we er ook bij en ze moeten ook nog even bij tanken. En dan zien we alweer bij nummer 20 beland uit deze optocht. Kiet op de bus. Zolang we het bier niet mogen drinken, zullen we het aan Ugg moeten schenken. Een groep al een groep die we al meerdere keren hebben gezien.
in Beringen al, in Kapel en nou dus ook in Echel. En deze groep gaat ook over het alcoholgebruik en de alcoholleeftijd omhoog is gewoon, wij weten ook van niks. Zit deze groep in een bierkrat, zitten ze. Die groep uit Kapel. Kiet het hummeren. Gaat ook weer over de alcoholleeftijd die tegengestegen is. In Nederland kregen we geen bier, daarom roetjen we naar Pruises op en neer. Verkleed als echte Duitsers lopen ze door de straten van Echel. De tegelzitters. Ze zitten op de tegels, een delegatie van de formatie Trog Peper uit Echel. En ook de kamerooi van de prins doen mee. De prins is actief bij de voetbalclub. En deze zeggen met de vastelovend shawarma gaat onze prins los. En hopelijk denkt hij na deze dag weer aan ons. En ze zwaaien naar ons en wij zwaaien naar Prins Johan, want dat is de laatste wagen in deze optocht. Prins Johan gaat feestelijk door de straten en daarmee besloot hij de optocht in Echel, maar ook alle optochten van Bielemaas, want dit was de laatste optocht die door Bielemaas trok.